Julian Mannes, weer terug bij de groep. Hoe fijn is het voor jou om weer terug te zijn hier op het veld? Ja, zoals je wel kan raden, heel fijn. Ja. Is het mentaal zwaar geweest? Want jij zei vlak voor je blessure dat je met jezelf bezig bent geweest onder begeleiding. Ik kan me voorstellen dat die blessure een mentale tik is geweest voor je. Ja, maar ik heb ook veel steun gehad van uit allerlei hoeken eigenlijk. Dus ik ben er goed in gekomen, denk ik. Ricardo Kip had vorig jaar een soort gelijke blessure. Heb je ook veel met hem gepraat over bijvoorbeeld revalidatie en dat soort zaken? Ja, niet heel veel met hem gepraat, maar ik heb wel vooral veel tips gekregen van hem. En hij heeft me ook wel, niet om me bekommerd, maar wel met de kleine dingen vraagt hij altijd even precies de goede dingen. Of hij geeft even aan hoe en wat, of ik daar last van heb, of dat ik iets herken. Dus ik heb wel van Ricardo gehad, jawel. En de revalidatie is volgens mij vrij voorspoedig gegaan. Ja, vooralsnog inderdaad volgens schema. Geen tegenslagen, in de zin van grote tegenslagen, vooralsnog. Dus pin me er niet op vast, maar eigenlijk de begeleiding en het schema is eigenlijk allemaal tot nu toe goed geweest. En dan kun jij misschien ook nog wel wat voor Cambuur gaan betekenen dit jaar. Ja, ik hoop het wel. We moeten natuurlijk wel zien hoe de komende weken hoe ik die doorsta. Maar ik hoop het. Je bent eigenlijk een beetje op een onhandig moment geblesseerd geraakt. Want jouw contract loopt ook af. Cambuur heeft de optie om die voor 1 april te lichten. Weet jij of die gelicht gaat worden? Nee. In het begin weet ik wel dat er contact is geweest met mijn zakennemer en de club. Maar dat er is gekozen om te wachten en te kijken hoe ik terug zou komen. En dat ik de verwachting was dat ik nog fit zou raken dit jaar. Dus dat is ook niet mijn grote prioriteit. Het klinkt natuurlijk gek, alleen ik moet fit worden. En daarna moet ik pas verder gaan kijken. Dus tot die tijd, ja. Ik hoor het wel wanneer Cambuur zover is. Ja, maar ik neem aan dat jij ook hier graag volgend jaar weer wil voetballen. Dan zijn de komende maanden voor jou cruciaal. Ja, sowieso is dit seizoen wel cruciaal voor mij. Goed, er is wat tussen gekomen. Maar inderdaad, nu is het weer cruciaal. Dus er verandert niks voor mij. Morgen NEC, je zit nog niet bij de selectie. Even terug naar die wedstrijd daar. Dat was een potje waar jij zelf een goede wedstrijd speelde volgens mij. En de ploeg ook. Klopt, ja. Ik denk dat voetballende ploegen liggen ons als Cambuur zijnde altijd wel goed. Want dan krijg je ruimte. De tegenstander geeft ruimte, wil ruimte. Dus ik denk dat het Cambuur altijd wel goed ligt. Dus ik verwacht morgen eigenlijk wel een leuke pot weer. En dan ook met het oog op de play-offs. Want ja, zeker als jullie play-offs halen, kun jij nog wat betekenen voor de ploeg. Dus wat dat betreft hoop je natuurlijk dat die jongens morgen de overwinning gewoon pakken. Ja, maar dat hoop ik elke wedstrijd. Weet je? Dat hoopt iedereen elke wedstrijd. Dus, maar goed, ik weet niet. Ik denk dat er morgen wel goede kansen liggen. Omdat het is geen ploeg die gaat inzakken tegen ons. Dus. En NEC heeft het in uitwedstrijden na de winterstop vrij lastig. Ja, ik heb het niet echt in de gaten gehouden als ik eerlijk ben. Maar goed, wie heeft het niet lastig tegen ons hier eigenlijk?